Hallo, ik ben Annemarie Slotboom en ik heb de Poolse Minnaar geschreven. In de voorstelling is niet die reis door Polen letterlijk teruggekomen, maar wel het personage van de tolk. Zij is in de voorstelling ook een tolk en zij maakt ook wonderen mee. En ik heb geprobeerd eigenlijk wat mij is overkomen in Polen, dat je op zo'n andere manier naar de werkelijkheid gaat kijken, om dat in de voorstelling te bewerkstelligen. Maar verder is het helemaal fictie. Dus. Tijdens het schrijven van deze tekst had ik heel erg de personen in mijn hoofd die ik in Polen heb ontmoet. Normaal, wanneer ik schrijf, schrijf ik heel erg op acteurs. Ik weet wie het gaat spelen. Ik weet wat zo'n acteur kan, waar zijn kracht ligt. En daar maak ik dan gebruik van, in het ideale geval. En nu was het anders. Nu baseerde ik het op personen die ik zelf ontmoet had. Dus het is heel goed geweest dat daar ook weer een regisseur tussen is gekomen. Omdat ik natuurlijk heel erg een bepaald beeld voor ogen had toen ik het schreef. En dat, ja, daar moeten zij weer wat mee doen. Daar moeten zij weer een draai aan geven.